zijn hier op het boekenbal en heel veel mensen hebben natuurlijk een roman geschreven. Maar ja, je moet ook weten hoe je romans moet lezen. En heel veel mensen hebben korte verhalen geschreven. Daar ben ik mee bezig. Hoe lees ik korte verhalen? En dat is natuurlijk net iets anders, want je hebt allemaal losse stukken en het houdt zomaar ergens op. Het begint ergens en het houdt ergens op. En vaak snap je het en soms denk je, ik weet gewoon eigenlijk niet waar het over gaat. En dan leg ik uit, wat valt op? Waar wordt aandacht aan besteed? Maar als er aandacht aan wordt besteed, hoe kom ik dan op het spoor wat een andere betekenis zou kunnen zijn? En als ik dan een andere betekenis heb gegeven, ja, moet je het altijd ook nog weer interpreteren. Over al die dingen, het spel wat een schrijver met jou als lezer speelt, ja, daar vertel ik je over in mijn boeken. Je kunt ervan genieten, gewoon dat je denkt, nou ik vind het leuk, ik ga het lekker niet doen. Je kunt ervan leren om te schrijven, je kunt ervan leren om te lezen en je kunt van alles ontdekken. Niks moet, alles mag, als je maar veel plezier hebt in lezen. Dat is het enige waar het om gaat.